Theater De Oranjerie in Remuin is tot de allerlaatste plaats uitverkocht. 7 finalisten, afkomstig uit alle delen van de provincie, stond te trappelen om te beginnen. Wie wordt de nieuwe kampioen? Kijk met naar de officiële samenvatting van de finale van het Groot Limburgs Butenkampioenschap 2025. De eerste buut en de eerste buutredner die voor u gaat optreden. Die komt uit Nederweert in. Dat is Bjorn Smits en Bjorn die brengt u de buut zuster Non Biber. Dat is er voor u, zuster Non Biber. Beminde geluivige, hier ben ik dan, zuster Non Biber. Halleluja! Ik zeg halleluja! Oh, God zij dank kan ik zelf geen kinderen krijgen. Ja, want ik ben Non Biber. Ja, kijk, je hebt hetero's, die doen het met vrouwen. Je hebt nou ja, die doen het met mannen. En ik ben van de Hubo. Ik doe alles zelf. Het is prijstechnisch in het klooster ook niet meer te doen. De BH's, de prijzen zijn gestegen tot boven de 55 euro. Gelukkig de onderboksen minder, 2 voor 25. Maar een beetje dekbed begint bij 75. Hoedscheters de 110. In de aanbieding misschien voor 85. Rooms-katholieke conclusie. De BH's gaan omhoog, de slipjes omleeg en de dijkjes op en neer. Moest ik met u op audiëntie hier in Remuin bij de bisschop. We komen bij zijn etablissement en in de hal galmt je al zijn stem. Stel geloof je in de kloostertuin en dan springen de kerel uit de bosjes dat wil pakken. Wat zou je dan doen? Ik denk, ja, wat nou? Ik zeg, nou, monseigneur, dat is heel simpel. Dan trek ik zijn box omleeg en dan gaan we naar beide omhoog. Nou, de weerde me kwaad, giftig. Hoe haal je een christelijke kop om zoiets stoms te bedenken? Ik zeg, nou, monseigneur, rustig, geluif mij. Ik ren harder met mijn nabijdemoer dan een kerel met zijn boksemlier. Wist je bijvoorbeeld dat Adam vroeger heel erg monogaam was? Ja, want op een dag heeft Eva aan hem gevraagd, Adam, hulstig voor mij? En toen schijnt hij geantwoord te hebben, ja, van mij mangers. Och, dat is het mesdienaartje. Och, beminde geluivige, kijk en loester en denk nog één keer terug aan zuster Non Biber in het klooster. Lach naar het leven, met humor leefje en geluk. En geluif mij, het leven lacht vanzelf nog terug. Dus goed u allen in vrede en gezondheid samen. Dit was zuster Non Biber. Amen. Dank u wel. Dank u wel. Dank u. En we gaan door naar kandidaat nummer 2. Helga Cornelissen. Helga komt uit Oostrum en Helga brengt ons de buurt Connie van de Camping. Helga Cornelissen, Connie van de Camping. Het kampeerseizoen is geopend! Ja, echte campingklier. En het zit lekker.
En ik sta je niet te liegen. Nee, want er zijn 3 dingen die nooit liegen. Kinder, zatte mensen en strakke leggings. Als er nee mensen komen, wil iedereen dat zien. Dan komt heel de camping in beweging. Ronnie rolt de mobiele tribune naar het veldje. Dan gaat rond met bier en met popcorn. En dan haalden wij live bingo. Hè? Kriegen ze ruzie, zien ze de herringen vergeten. Druk vorige week bij de aankomst van de familie van Kimmenade uit Hellemond. Delano en Samantha. Een echt campingstijl, compleet met trainingspak, check. Badslippers, check. Die komen aan met hun Twingo, met daarachter een gedukte kipcaravan, check. Die knallen ons door de slagboom, komen dan ons de berg niet omhoog. Bij het oprijden van het veldje pakken ze de bochten scherp. Vliegt de deur op, vliegen er 20 blikken Schultenbrouw, check. 10 kilo Aldiezer, check. En een WW-uitkering in de struik. Ze zien er nog niet. Ze zien er nog niet. Aangekomen op het veldje, mot Samantha de wagen uit. Hij zich gaat achter de auto staan. Terug uit, beetje naar links, beetje naar rechts. Ho, ho, ho. Bats. Delano tegen de boom. Ik zei toch ho. Je zult stop zeggen, skeeltrut. En het mooiste komt nog. Huur ik op de tribune. Skeeltrut. Bingo! Mensen, we hebben trouwens ook prachtige animatie. Ja, dat doen Ronnie en ik altijd samen. Ronnie werkt als een paard. Ja. Hij is onze mascotte. Ronnie de pony. Ja. Dan krijgt hij zo'n groot bruin pak aan. Bit in de mond. Zadel op de rug. En dan is hij klaar om bereden te worden. De kinderen klimmen op zijn rug, die slonnen met de zweep. Oh, ik heb dat nou al zo druk veel gedaan. Hè? Ja. Goed mensen, hebben een caravan, een vouwwagen of impotent? Kom bij ons op Camping Content. Hopelijk heb ik jullie kunnen leren dat er niks mooiers is als kampieren. Hoi Remunt, hoi! En we gaan in de gang door naar kandidaat nummer 3. En kandidaat nummer 3 komt uit Heijen. Ad van Zitteren. Trouw de Geer, de huwelijksadviseur. Ad van Zitteren, Trouw de Geer, huwelijksadviseur. Net voordat ik hier naar binnen liep, komt er zo'n vrouwke naar me toe en die zegt van... had zich die gezicht ook niet half moeten schminken? Ik zeg nee, ik zeg, want in dit huwelijk heeft de man het voor het zeggen. Oh ja, zegt ze, en wie is die man dan? Ik zeg, dat is Trouw de Geer. En ik zeg, ik ben een huwelijksadviseur. Och, zegt ze, laat me niet lachen, zegt ze, huwelijksadviseur. Tegenwoordig trouwt er toch bijna niemand meer? Ik zeg, nee, zolang ik adviseur ben, niet, nee. Kijk, trouwen is voor een vrouw natuurlijk heel anders dan voor een man. Heel anders. Kijk, bij een vrouw gaat het zo ongeveer van... Och, Mia, kijk eens. Wat heb ik om mijn vinger? Oh, Truus. Zie ik het goed? Geestig trouwen? Ja, ik ga trouwen met Sjaak. Oh, meet je toch? Ja, zit ze, alles erop en eraan. En een broerlof receptie op huwelijksreis. Oh, geweldig meetje. Kijk, bij een man is dat net iets anders. Het is toch meer een diagnose. Heb je het gehuurd van Sjaak? Nee, wat dan? Ja, dan ga je trouwen. Wat, dan ga je trouwen? Ik heb dit 3 weken geleden nog gezien, toen was er nog niks aan de hand.
Ja, dat heeft hij 2 weken geleden te huren gekregen. Och, zo'n Sjaak toch. Hè? Was toch zo'n gezellige man? Ik weet het nog goed, het was een vrijdagavond. Ik loop de kroeg binnen. Ik bestel me een toet bier. Ik draai me gum. En ik kijk in de ogen van de vrouw. De mooiste vrouw die ik ooit gezien heb. Oh. En daar lang stond ze. Ons Carla. Oh, echt hoor. Ik heb me ten over nog wat pilsjes gedronken om nog wat moed in te drinken. Ben ik naar die knappe vrouw toegelopen. Ik keek ze recht in de ogen. Tenminste, dat dacht ik. Maar ik moet op een gegeven moment zo opgewonden geweest zien dat ik een schuine blik heb gehad. Dus ik ben die avond wel met mijn goeie been, maar met de verkeerde vrouw het bed ingestapt. En ik werd 's morgens wakker. Ik keek links. Lelijk. Lelijk. Ik zeg, meentje, trek dich de kleren aan. Heb ik ze zo'n mutsje opgezet. Zo'n muts, die bankoverval is ook gebroken. Zo'n een bivakmuts. Ja, neem eens durf wat te zeggen. De bivakmuts. Zien we naar het ziekenhuis gereden. Afdeling plastic chirurgie. Ik kom er bij de balie. Zit die het meentje van, heb je een afspraak? Ik hoor dat mutsje eraf. Oeh, zit een spoedgeval. Beste mensen, vastelovend samen. En dan zijn we aangekomen bij de laatste kandidaat voor de pauze. Nummer 4. En nummer 4 is Henry van Genijgen. Henry komt uit Zwaarbroek. En Henry de brengt ons debuut. Tony de Naturist. Henry van Genijgen, Tony de Naturist. Hallo, Emiel. Hij dich niet herkend? Met de kleren aan. En als naturist moest ze anders durven denken. Out of the box. Heerlijk, ja! Ik kon zonder het schaamgoed met de billen bloed. Pure natuur, lekker mijn gang. 4 seizoenen lang. In een leentje begint je te kriebelen. In de zomer te jeuken. De herfst is gaaf, ook al vallen de eikels af. En de kooi in de winter is fijn, maar alles wordt ook zo gevoelig. En nu zijn wij lid van Naturistenvereniging Anti-Slip. Heerlijk, met een prachtige camping in het Gulpdal. En alles naaks, alles. Daar loopt je vrouwtje met een kaalgeschoren hondje. Den hondje vlucht op me af met die natte hondsnaas. Bah, geen zakdoek in de tas. Hij wil spelen. Ik zeg, ja leuk, maar niet daarmee. Ja. Is een echte Limburgse naturistencamping. Dat is dus overal Limburgse specialiteiten. Nonnenvotten, druugworst, zoolvlees. Hier en daar gaat hanggraniums. En als klapper een Limburgse artiestenavondje. Met Beppie. De vogel is gevlogen. Ja, dat wist ik al lang, zei je net. En Fabrizio, geweldig, hè, steeds door. Met die hangende lucht. Routewisser.
Lieve mensen, ik hoop dat je niet zit geschokt, want ik heb het erop gegokt. Maar durf je jezelf bloed te geven en geniet van het leven. Heerlijk! Henjebeen en goeie aandacht voor de eerste kandidaat na de pauze. De kunnen het zusteren. Dat is Bas van Eer en Bas de Bringo's debuut. De wereld draait door. Bas van Eer, de wereld draait door. Vegan of veggie, Patrick wordt Peggy, Junsken of een meidje, is mij toch egaal. Stop ze in de blender en het is genderneutraal. Neem op goed en voordat ze het weer best grensoverschrijdend bezig, hè? Want ze doen maar zo over Tom Egbert en Matthijs van Nieuwkerk. Hè? Maar noem één ding van mij aan en geloof mij één ding, hè? De Poetin is ook gelievertje, hè? Nee, de wil het snel en erg gegaan en zetten we Zuid in de toekomst eruit. Nou, zet ik zinnig in een vette limousine door Moskou. Rieën dik het volk langs de kant. Strooien met roze bladje. Vallen zich van bleacher, buiken, teren in de arm. Oh, zit Poetin en zwijgen ook op de lu. Dan zet er de kist is gewend toe, hè. Hey, houdt het geweerd in Den Haag op het Binnenhof. Daar houden ze met opgravingen. Houden ze door een wervel gevonden van een oeroude toneel. Denk dat. Zeg, dat is dan ook de eerste keer dat ze door gedaan treffen met een ruggengroot, hè. Spredingswet, hebben we er nog over gehad. Met de vrouw, maar... Ja, met de vrouw doe dan ook even. Ja, maar ook daar niet tot reer gekregen. Ik zeg tegen de vrouw, ik zeg volgens mij, ik wil zo alleen maar seks als jij het nu had gehad. Ja, ze staat niet dik zat dan, hè. En wie moet dat nu met die grenscontroles? Dan hebben ze die minister van Asiel en Migratie. Wie heeft die ook alweer, dat vrouw is? Dat lekker ding. Maar Marjolein Faber, joh, ik denk zit die in de bloemenjurk aan de grens, is het probleem zo opgelost, hè? Hey, als dan een aan de grens komt, dan kikt er en dan denkt ook, waarom zou ze in godsnaam een boerkaverbod willen, hè? En wie moet het nu met het opwarmen van de aarde, hè? Het opwarmen van de aarde. Nu stel dat het zo warm wordt dat al het ijs op de hele wereld smult en die juteleer dan komt nimmer aan schaatsen toe. Dat zou toch verschrikkelijk zijn, hè? Zeg, dat zijn toch te warm. Ik zeg, dan hoop ik dat meidje heel goed kan beachvolleyballen, hè? Kijk, heb je dat gezien, de beachvolleyballen met de Olympische Spelen? Ik zeg, dan keek ik nog leveren als naar Anja van B&B voor Liefde, hè? Ik vind Jan een saaie man. Ik denk, toe best de kees op het taart, hè? Hebben u dit moment bijdragen aan de finale hier in Remun? En ik zou me graag willen aansluiten bij Spik en Span Vrun tot de allerlaatste run. Want ergens in het universum vrucht Emes zich nu af. Hoe ben ik met deze wereld in godsnaam aan begos? Maar één ding moet u weer beseffen u. De wereld draait door, ook zonder ons. Dankjewel. En dan komen we bij de volgende kandidaat. En de volgende kandidaat is Huub Zwane. En Huub komt uit Wielre. En Huub de brengt ons debuut. Oma Parkstad weet raad. Oma Parkstad weet raad. Huub Zwane. Goedenavond, jong en oud, getrouwd of verzout. Hier staat een vlettige oude oma met een schabbig gezicht. Maar wees gerust,
Ik kom tenminste niet uit Maastricht. Een boemvolle zaal zit hier kennelijk paraat voor oma Parkstad Zwijzeraad. Maar wie kan ik nou in 11 minuten daar een fatsoenlijke mouw aan strikken? Hou banaan, ik heb verdomme het Zweden tussen mijn batsen in staan. Nee, vroeger was het nog leuk om raad te geven. Dan zei je bijvoorbeeld bukken en strekken in de supermarkt. Dat is niet alleen goed voor je gezondheid, maar ook goed voor je portemonnee. Of had je in de winter die schrale lippen? Ja, dan kleine je daar van die ongezouten roomboter op, hè. Ja, veel beter dan zo'n klote labello-stift. Maar ja, vandaag de dag hangen ze me de vodden uit met vragen als... Oma, ik loop tegen een burn-out aan. Wat kan ik doen? Nou, ik zou zeggen, ga onder een blusdeken liggen. Of, voor mijn eigen regio presenteer ik hier voor u toch de meest prangende vragen uit 045. Achter je, het begint al goed. Bianca van de Heksenberg. Die vraagt, oma, ik wil zo graag trouwen, maar ik kan de prins op een witte paard niet vinden. Ik zie er al voor me, zo'n lang puutsch, de eierstokken en klapperen. Bianca kind, laat het zijn, laat het zijn. Wie haalt er nou voor 60 gram worst een heel varken voor goed te boeden? Hou af! De volgende vraag is van Grietje. En Grietje is een 20-jarige klimaatactiviste uit Schinveld. En Grietje merkt op, oma, de polen smelten. Hoe komen we in actie? Ja, meisje, als de polen smelten, dan moeten jullie zelf weer de muren stukken. En de badkamer betegelen. Dan kan je niet meer op de A12 zitten zingen. Hier blijf ik plakken. Veganistische troela. En ik sluit af met mijn levensmotto. Duw elke morgen wat confetti in je reet. Dan is het feest bij elke scheet. En als het even wat minder gaat, ja, dan vraag je gewoon om raad. Dan moet je niet lang hellen en oma Parkstad bellen. Hou af! En dan komen we alweer bij de laatste finalist van deze avond. En dat is Peter Dols Oetbeek. En Peter Dols, die brengt ons te buurt de laatste uit een groot gezin. Peter Dols, de laatste uit een groot gezin. Maar daar staat er dan, hè. De stamboom van onze familie. Dat is meer een treurwillig. Als je goed kijkt, zo zussen onderin de 3 pijlers van ons gezin. Pap, mam en kindergeld. En bovenop, hè, daar zussen tot zich ook maar 1 tak van de familie fatsoenlijkheid ontwikkelt. Ja, en de rest van de familie, dat is, ja, branddood. Wat een familie. Beuk kan ik erover schrijven, beuk. Maar ja, wat wilt die lezen? Maar mijn gebeurten weet ik wel nog heel goed. Oh, bij de koude zaterdagmiddag in januari. Mam die zat aan de keukentafel. Die hoorde het koffiepunten en tellen van de Douwe Egberts. 4347. En ineens was het geteld. Toen brook er nog gelijk het water. Het pap toen nog gauw de keuken metgedweeld. En toen op naar het ziekenhuis. En armo troef in den tijd. Speelgoed hij verneed. Ik wou blij dat ik een jongske was. Ook tenminste nog hadden met te spelen.
Ja, kleier, die overzat. Maar niet voor een jong. Kijk, er waren lui geboren, die komen een tijdje erachter tot ze in een verkeerd lichaam zitten. Maar ik wist toen al zeker dat mijn lichaam in de verkeerde kleier zat. Ja, dan hield zal ik het dan over. Als ik nu ga zitten, doe ik liet de benen vooreen, bang voor inkijk. Ja, en dan die wekelijkse wasbeurten, hè. Gewoon aan de aanrek. Als ik pech hou, dat deed mam nog het eerste avond in hetzelfde water. Ja, het is dikwijls eens voorkomen dat ze me bij de afdrogen nog zo vergeten koffielepeltje tussen de batsen moest uitpeuteren. En nu, 50 jaar later, is ook alles weer omgedraaid, hè. Nu lopen mijn zusters weer zonder tang en in een nutte luier. Ja, ik zou hier nog oeren dingen over mijn familie kunnen verzinnen. Maar dat kan ik toch niet aan beginnen. Nu zult je wel denken, wat is dat voor een knotereer? Maar ik heb mijn familie toch wel geer. Maar zit je hier met uw familie bijeen, dan lachen je niet. Want overslaan kunt je, maar inholen niet. Alaaf. We beginnen bij de derde plaats. Buitenkampioenschappen 2024. De derde plaats met 63 punten. Henry van Genijgen, Tony de Naturist. En dan gaan we door met nummer 2. Met 70 punten. Ad van Zitteren, Trouw de Geer, de huwelijksadviseur. En dan gaan we naar de winnaar van deze avond. De winnaar van het Groot Limburgs Buitenkampioenschap 2024. Dat is geworden met hoeveel puntje? 96 punten. Van de 100, ja. Connie van de Camping, Helga Cornelissen. Ja, kijk eens. Is ben je nog net zo groot? Daar komt je. Yes. Kom er even bijstaan met u drieën. Ja.
Deze kan je niet even.